Welcome, this is the energy vibration lesson for the tweeling sun, moon, and rising sign. It is the tweede week van the month van December. The week begins from the 16 to 22. As we komt naar zondag. Zondag, de energy vibration wordt veranderd vanaf vuur tot en met aarde. Dus balance komt in voor sommige van jullie. En voor jullie tweeling. So, deze week heeft die effect van jullie tweelingmannen. Maakt niet uit wat voor leeftijd is. Je komt op in deze week. Nou, als jullie zijn in powerful position, als je bent een manager en in powerful position, daar is een issue dat je ziet niet dadelijk, maar de dadelijkheid komt best wel om resolutie komt hieruit. Als je bent een manager, and whatever the issue is, je zit te werken met slauw mensen. En dit is mensen dat have a mask op, oké? Dus realiseer wat speelt around jou, omdat sommige van jullie werken met mensen dat hebben een mask daarop. Ik ken ook dat je partner is niet eerlijk en oprecht. En dit gaat best wel uitkomen. Dus whatever the issue, de situatie is. Ik zie dat sommige van jullie komen achter dat je partner is niet eerlijk en oprecht. En whatever the situatie en de issue is. Je komt hier best wel uit. Oké? Dus ik ga deze loskoppelen. De nummer dat jullie geven is 4, 13, 8 en 53. Dus 13 kom op om loslaten. Whatever the issue situatie is, je moet deze issue en situatie loslaten. Vanwege door een deceptive situatie dat is gebeurd met een jong viskreef of scorpionnetje 18 tot en met 45. Heeft zo'n deceptive situatie gedaan. Maar je komt hier best wel uit omdat 2 keer goed nieuws komt en je krijgt een nieuw start. Dus dat was een jong viskreef of scorpionnetje. Heeft zo'n deceptive situatie gedaan. En nu het is boven water uitgekomen. En nu deze persoon moet je loslaten en de issue loslaten vanwege wat ze hebben gedaan. Nou, je hebt de energie van een olifant. De energie van de olifant is prachtig vanwege dat de olifant brengt geluk en geld. En dit is wat dat speelt in je leven in deze week. Verwacht extra geld, bonus en dat soort dingen 13e maand. Oké? Dan gaan we even verder. We gaan even de week even bekijken. Nou, als we kijken maandag, de energie is een vuurenergie. En sommige van jullie is een nieuw start naar je financial stability. Je gaat nieuws hiervan horen. Dat daar komt een nieuw start naar je financial stability. Ik zie de energie of a 5 of Pentacles, waar je komt uit van de moeilijkheden. Sommige van jullie had gezeten in een moeilijkheid met je financial stability. Je krijgt nieuws dat je financial stability wordt best wel en komt best wel goed. Sommige van jullie hebben de energie van de page van Pentacles. Dat geld komt naar je toe. En je gaat een beslissing maken over een viskreef of scorpionnetje. Als je gaat verder in een relatie met deze persoon. Of je gaat deze persoon gewoon loslaten. Dat is wat komt op voor jullie. Dan als je bent... sommige van jullie, als je bent een manager, daar is bepaalde issue en situatie dat laat je slaaploos nacht krijgt. Sommige van jullie echt slaaploos nacht omdat iets dat je kan niet zien wat speelt met mensen in de markt. Of als je bent een manager, je ziet niet iets duidelijk en je hebt slaaploos nacht over je werk. Oké? Sommige van jullie komen achter dat een ram in je leven have negative forces gebruikt om jou vast te houden in een situatie en jou te binden in een situatie. Whatever the issue is in de situatie. Ik kan have effect op je kinderen of ik heb effect op jou waar je krijgt deze brik binnen over wat ze hebben gedaan. Ik krijg de berichten over wat ze hebben gedaan. Je komt achter om te realiseren wat deze mensen hebben gedaan. Sommige van jullie zien de waarheid over je partner en je besluiten als je gaat samen
deze issue situatie aan gaan werken. Vanwege doordat, voor jou het is dat, ik had dit niet zien aankomen. Dus ik zie dat soort of issue en situatie, dat is hier. En wat je zit nou om te doen is dat je probeert even een oplossing hier om te vinden, oké? Je probeert even een oplossing hier om te vinden. Hoever de oplossing is en hoe dat is uitgekomen. Je probeert gewoon een oplossing hier om te vinden. Als je gaat samenwerken of je gaat zeggen, ik laat dit achter mij. Ik heb een issue met je zus of je broer. Dat situatie kan ook opkomen. De energie van de week, het is over help. Je geeft help of je krijgt help. Dus de energie van de week is over help. Je geeft help of je krijgt geld. Dus zit daar uit te zoeken. Nou, voor jullie tussen de leeftijd van 18 en 45. Ik zie dat jullie krijgen een nieuwe start na een moeilijke tijd. Jullie krijgen een nieuwe start. Ik zie dat jullie is op een nieuwe pad. Je hebt een nieuwe pad in je leven in gebouw. En je bent op een nieuwe pad. En dat is goed. Sommigen van jullie hadden een issue met een oude man. Het kan je vader zijn. Maar het kan je partner zijn. This is een mark. Of ik kan een stiermark of steenbok. Maar je overkomt this issue. Het is een oude man. A zeer deceptive oude man. En deze man moet jij heel veel geld gaan betalen. Vanwege dat die kunnen je informatie verbruiken om stability in zijn leven te krijgen of verkocht. However deze situatie komt op. Ik zie zeer deceptiveness. Dat is gespeeld. Zeer deceptiveness dat is gespeeld. En met deceptiveness dat is gespeeld. Ik zie dat deze man wordt gepakt. Oké. En hij is gepakt. En nu moet hij definitely dadelijk even gaan betalen voor wat hij heeft gedaan. Oké. Dus dames en heren, whatever the issue is in de situatie, ik zie dat help komt. Geld is hier voor jullie. Onverwacht geld, bonus en zo komt vanuit je werken. Gebied voor sommige van jullie. Sommige van jullie en onttrekken wordt nou uitbetalen. Je krijgt dat geld in deze week, zie ik. Of het wordt ingezet voor een andere week. Maar sommige van jullie komen achter en rammensen. Deze mensen waren zo deceptive, deze rammensen. Maar je brengt een einde daar naartoe. Dames en heren, ik wens je een zeer krachtige week. Namaste, tot volgende keer.